Als ik een rondje kan driften, krijg ik 100 euro. Van wie? Van jullie. 50. Ja, allebei 50. Yo mensen, welkom bij een nieuwe video op mijn kanaal. Ik ben Maxime MXM en vandaag hebben wij weer een super toffe video. Je ziet het misschien al een beetje aan de titel, maar vandaag gaan wij driften met de nieuwe handrem van Thrustmaster op Forza Horizon 4. En natuurlijk, dik shout-out naar Thrustmaster voor het opsturen van de TTS handbrake. En wij hebben hem geïnstalleerd. Je ziet hier een beetje van de handbrake. Ik zal hem daar even goed laten zien ook. En dit is dus een mod. Voor op Forza, waarmee je makkelijker kan driften. Ook al is het super moeilijk met deze handrem. Het geeft je net eventjes die extra touch van driften. En daardoor kan je in bochten echt smoother doorheen. Het is heel moeilijk. Dus we gaan gewoon kijken hoe het gaat. Ik heb een driftauto gemaakt met mijn broer. Dus we hebben die driftauto. En we gaan nu naar het verlaten vliegveld om daar even lekker te driften. Ik ga al wat filmen van de weg naar het vliegveld. En dan zullen we even kijken of ik een beetje kan driften in Forza. Oké, en dit is dan de handrem dus van Thrustmaster. Super tof. Je kan hem ook gebruiken om gewoon te schakelen. Maar ik vind hem veel vetter en dikker als handrem. Ik heb een beetje schuin op mijn plaatje moeten zetten, want hij past er niet helemaal top op. Maar alsnog is hij super dik. Dus thanks. Ik wil hier door deze bocht. Ja, ja, ja. Oh, trap er weg. Hoppa. Oh. Ja jongens, ik ben nog leerling drifter. Het is echt lastig. En dan helemaal met zo'n auto. Het is echt een goed idee om 11 kilometer te gaan rijden met een driftauto. Die elke milliseconde uitbreekt. Oké, dames en heren, we zijn aangekomen bij het verlaten vliegveld. Dus we hebben hier wat meer ruimte. Oh, hier kan je driften. Zo. En nu. Was dit? Ik heb nog niet zo heel veel op Forza. Ik heb echt zo'n ding gehad, het is gewoon op te schakelen. Of is het zo'n hand? Ja, het is echt zo'n mod. De verlies zijn best wel snel. Nou, gek hè, met een drift uit. Nou ja. Kun je niet beter gewoon met een normale auto? Nee, dat is niet leuk. Maar er is ook ergens een plekje. Oh. Ik heb een verkeerd gereden. Oh! Je hebt echt goed opvangen. Kijk, hier heb je ietsje meer plek. Dan heb je ook van die, als je ze niet kapot maakt. Hekjes. Van die... Lassig. Ja man, je verliest hem best wel snel. Ik heb een echte auto makkelijker gehad. Hoppa! Ja. Komen ergens ooit? Ooit? Boy. Ja, en voor de mensen die kijken, Casper kan echt goed rijden. Ja, in het echt zo. In het echt ook. En zelfs voor hem is het super lastig. Dus ja, ik denk dat je gewoon een beetje tijd in moet stoppen. Hè. Andere auto? Oh god. Hele driftauto gemaakt, 100.000 munten, maakt niet uit. Ja, maar dit is ook een driftauto. Oh! Oh, je mag geen doel verkopen, joh. Nee, je hebt er nog 8 van. Oh. Hey! Het werkt! Oh mijn god! Als ik een rondje kan driften, krijg ik 100 euro. Van wie? Van jullie. 50. Ja, allebei 50. Nee, nee, het is gefaald. Net niet. 99%. Helaas geen 100 euro voor Casper. Bammer.
wel een goede thumbnail en titel. Ik heb 100 euro. Heb je 100 euro? Nee. Nee, wacht, ik wil, ik moet één succesvol rondje hebben. Kijk, verslavend. Slaven driften. Wacht. Tegen de muur. Ik ga met onze gebouwde auto even. Zodat het niet geld verloren gaat. Je moet precies die balans vinden, maar dat is zo tricky. Nou, helemaal met een stuur. Maar je moet eigenlijk ook. Met koppeling. Voor mij mag je het proberen hoor, maar ik denk dat het nog moeilijker wordt. Oh. Nee. Oh, die was zo mooi geweest, hè? Die switch. Het is niet rotonde. Nee, dat weet ik. Oh. Ja. Oh, oh my god. Even tuinieren. Ik kan zo echt niet op YouTube komen, hè. Jawel. Casper's debuut. Oh, oh shit. Oh. Plot twist! Nee, grapje. Ik ben niet zo. Is dat vol gas van? Oh ja, we hebben de toeter, de window showdown. Wat dan? Hoor je dat? Dan hoor je dat. Oh, ja. Dat is de toeter. Oh my god, Foxy, verneuk het echt. Rustig. Nog één keer. Ik moet het toch kunnen, ik kan er echt tegen. Ik moet ze eigenlijk de andere kant op. Dan maak je even een rondje en dan ga je. Easy peasy. Let me squeeze you. Zo. Nee. Dan laat je gas los, hè. Jong. Ik moet even een goed lijntje. Ik moet dit nog editen. Oké, jongens. Driften is niet voor mij gemaakt. Nee. Laten we het daarop houden. Nog niet. Maar stil zijn. Nog niet. En we hebben geen tijd om te oefenen. Oké. Oh. Ja. Zo moet het. En dan niet doorbreken. Oh ja. Maakt niet uit. Hoort erbij. Ik moet gewoon één goede run doen met die ene die we de hele tijd hadden. Oh. Ja, kijk dan. Dat is een mooie. Ik ben nu niet zo veilig. Als die auto in er was, hè. Laatste keer naar beneden. En dan gaan we pizza bestellen. Oké, dames en heren, we sluiten de video af met een laatste driftpoging van mij. Ik denk niet dat het goed gaat eindigen. Misschien eindigen we wel in het ravijn. Oh, ik moest hem langer ingedrukt houden. En meer gas geven. Maar ik hoop wel dat jullie hebben genoten van de video. Thanks natuurlijk mijn broer voor zijn drifts. Oh, drift skills. Wij doen gewoon even een 180. Welke drift skills? Poging tot drift skills. En het was wel een spectaculaire video. Nee, het werkt bij mij echt niet. Hier moet je echt zoveel voor oefenen. Oh, wat? Er komt iemand mee driften. Olé, Blue Joter.
Oh, die kan ook niet driften. Nee, ik ga het niet eens meer proberen, jongens. Het is zo lastig. Ik hoop dat jullie hebben genoten van de video. Smash natuurlijk op de blauw duimpje omhoog. Abonneer voor meer. En laat wat leuks achter in de reacties. Doei!